Maandag 20 april starten hier aan de U Hasselt Campus Diepenbeek de prezesverkiezingen. Maar wat houdt dat precies in? Wij vroegen het aan de huidige prezessen van de Big Five. Hermes is de studentenvereniging voor bedrijfseconomische wetenschappen. Rekenea is die voor revalidatiewetenschappen, Miserik voor geneeskunde, Biomedica voor biomedische wetenschappen en Themis is de studentenvereniging voor de rechtenstudenten. De verkiezingen dat zijn eigenlijk 5 weken puur genieten van het mooie weer. Een beetje uitbollen ook na een schooljaar met vooral lessen en hoogcolleges. Elke week staat er een grote vereniging van de Big Five, Hermes, Miserik, Rekenea, Themis en Biomedica. En dan nog een kleine vereniging op de weide. En die gaan elke dag eigenlijk evenementen organiseren zoals een kantus, een vakbar, een TD. Op de dag kan je altijd een pintje drinken of bierpong op de weide. Gewoon plezier maken. Ik ben prezes geworden gedeeltelijk uit noodzaak, omdat ik het gevoel had dat er toch iemand moest zijn die wel wat afwist van de huidige situaties met de vereniging. En ik was het jaar ervoor al quaestor, dus ik deed de financiën. Dus dan vond ik het wel een geschikte moment om het stapje hoger te maken. Eigenlijk in mijn eerste jaar op UNIF was ik heel terughoudend naar het studentenleven. Maar dan ben ik toch schacht geworden en dan een jaar presidium gedraaid. En dan vond ik het toch heel tof eigenlijk. En dus ja, dan had ik toch wel ambitie om een iets grotere rol op te nemen en om me iets meer in te zetten voor het presidium en voor Themis. En dus ja, dat heb ik dan gedaan. Als eerstejaartje voelde ik van, ik vind het echt een superleuke vereniging en ik wil er ook wel verder mee gaan. En dat werd maar groter en groter. En ja, ik vind het ook natuurlijk heel leuk om deel uit te maken van zo'n hechte familie. Dus ik dacht, ja, waarom niet? Ik wil heel graag aan het roer staan van de organisatie. En ook omdat wij de grootste vereniging zijn van Limburg, wou ik gewoon eens zien hoe dat eigenlijk werkte. Want een vereniging is wel zo'n klein bedrijfje, zeg maar. En om daar aan het roer te staan, ja, dat leek me gewoon kei interessant. Je leert kei veel dingen bij. Je leert ook contacten leggen met bedrijven en zo. Dus dat is super interessant wel. Ik ben prezes geworden omdat ik eigenlijk graag dingen organiseer. Vorig jaar zat ik ook in het presidium, had ik een functie met wat minder taken. En toen kreeg ik het toch wel warm dat het ook een hele leuke groep is, een leuke vriendengroep, om toch wat meer te doen. En dan is prezes natuurlijk de ideale functie om te doen als je veel wil organiseren. Als prezes is het belangrijk dat je eigenlijk communiceert met de andere verenigingen. Je zorgt ook dat je het presidium aanstuurt. Je hebt ook een hoogpresidium, dus samen met mijn hoogpresidium organiseren wij eigenlijk alle activiteiten en zorgen dat alles in goede banen verloopt. En je zit de kant tussenvoor, wat natuurlijk altijd een leuke plus is. Ik heb niet echt zelf taken. Ik moet deelnemen aan vergaderingen. Ik moet mijn hoogpresidium aansturen om te zorgen dat iedereen zijn taak doet. En het gezicht zijn voor bijvoorbeeld een interview van Belang van Limburg. Wat ik hieruit leer zijn eigenlijk gewoon de leiderschapscapaciteiten die je later als kinesist in je eigen praktijk ook nodig zult hebben. Ook het financiële deel van de vereniging, dat gaat je ook wel helpen later om zelf een zaak te runnen. Je leert heel veel leiderschapscapaciteiten, heel veel organisatorische dingen leer je. Dingen waar ik in het normale leven eigenlijk geen contact mee zou hebben, zo aanvragen, indienen van die soort dingen. Ik heb eigenlijk al veel geleerd als Giro-leidster vroeger, maar nu leert je ook wel echt met het financiële omgaan. De connecties die je maakt op de U Hasselt, maar ook daarbuiten, ja, daar leer je heel veel uit en daar heb je volgens mij later ook wel heel veel aan. Mijn ouders vonden het heel leuk wel dat ik prezes werd, mijn mama vooral, mijn papa was een beetje meer sceptisch. Maar ze zien ook hoeveel plezier ik er nu uit haal, hoeveel dingen ik eruit leer. En mijn punten leiden er niet zo heel veel onder, dus ze vinden het ook niet super erg. Die wisten niet goed wat het inhield in het begin, maar nu zijn ze wel echt fan. En we hadden onze Lustrumweek in het begin van het jaar en daar zijn ze ook alle twee naar activiteiten gekomen. Of de afterwork, daar was mijn papa ook, dus dat is wel heel leuk. Ze waren in het begin redelijk sceptisch, maar eigenlijk zijn ze nu wel heel blij dat ik dat heb gedaan. Omdat ze ook zien dat dat veel voor mij doet en dat ik daar heel blij mee ben. Dus uiteindelijk zijn ze trots op mij, ja. In het begin waren mijn ouders zeer blij ermee, want die wisten ook dat ik het heel graag wou en zo. Maar nu door het jaar zijn ze ietsje sceptischer, omdat ze merken dat ik ook al heel veel tijd in de vriendengroep überhaupt steek. Maar ja, ze vinden het nog steeds tof wel dat ik dat doe. Mijn ouders hebben gemengde gevoelens. Mijn mama die is echt voorstander dat ik prezes ben. Mijn papa vindt dat het soms wel wat te veel aan mijn studies verandert. Maar uiteindelijk, het is maar voor een jaar. Mijn punten zijn sinds dat ik prezes ben geworden niet beter geworden, maar het valt zeker te doen. Natuurlijk heeft dat wel iets van impact, maar zoals ik al zei, is dat een beetje zelf je prioriteiten kiezen. En als jij ervoor kiest om andere dingen te laten, om dan prezesschapsdingen te doen, kies je met jezelf hoeveel invloed dat heeft.
Ik ben van nature al een redelijk ik heb redelijk wat uitstelgedrag en nu met het prezeschap heb ik dan zo liever dat ik iets voor de vereniging doe dan iets voor mijn studie. Maar tijdens de examens leg ik dat wel zeker naast me neer en dan lukt het ook wel om goed voor mijn studie in te spannen. Het is eigenlijk heel verdacht, maar mijn studies gaan er beter door. Ja, ik heb wat meer discipline om wat meer in de les te zitten, wat ik eerder niet had en nu wel. Dus mijn punten gaan omhoog, precies. Ja. Van 20 april tot 21 mei zijn hier de Prezesverkiezingen. Ze verwachten 15.000 mensen en hebben 60.000 liter bier voorzien. Wil je meer weten over de Prezesverkiezingen in Diepenbeek? In onze HBVL-app houden we op de hoogte van alles wat daar gebeurt.